Goed, laten we beginnen. Dit is vraag-antwoord sessie nummer 7, dacht ik uit mijn hoofd. Iedere eerste maandag van de maand hebben we deze vraag-antwoord sessies. En als je iemand bent aangemeld, dan krijg je hier ook telkens een herinnering van, dus dat moet goed komen. Deze vraag-antwoord-webinars worden mogelijk gemaakt door een GoToWebinar en door de producten die je zo ziet. En om gelijk maar even met de deur in huis te vallen, de agenda voor het komend kwartaal waar ik mee bezig ben en waar je mag verwachten van mij, is 20 januari komt het werkboek van doelgroep naar hyperspecialisatie uit. 20 februari open ik de Vault, dat is een nieuw iets en daar ga ik je binnenkort meer over vertellen. En de doelstelling is dat we de eerste keer 25 mensen binnenlaten en daarna weer sluiten. Dan 20 maart start de online training Power Platform, meer klanten via internet. En een Power Platform is een combinatie van een website en een weblog. Dan weet je even wat er aankomt. Het webinar gaat als volgt. We hebben een korte introductie waarin ik iets vertel. En dit keer gaat het over de prioriteitenlijst van mij. En daarna hebben we ruimte voor vragen en antwoord. Er staat klanten. Ja, goed gezien. Dankjewel. Prioriteiten. Waarom is het goed om een prioriteitenlijstje te maken? Waarom is het belangrijk dat je dit soort dingen opschrijft en het liefst ook zo duidelijk mogelijk specificeert en het liefst ook met tijd erbij? Dat je een tijdstip hebt waarop je dingen doet. Ik ben bezig met een interessant boek, iets al te verwerken. Want met de camera kun je het natuurlijk al mooi zien. The Way We Are Working Isn't Working van Tony Schwartz. En een deel van het boek gaat onder andere over wilskracht en gewoontes. En ik heb dat al vaak gelezen en het is onderzoek bewijst dat wij eigenlijk een soort potje hebben van wilskracht. En als je je wilskracht voor iets gebruikt, dan kun je diezelfde wilskracht niet nog een keer voor iets anders gebruiken. Dus stel, ik ben bezig met lijnen en dus ik moet op een dieet zetten en ik moet mijn wilskracht gebruiken om niet te snoepen. Dat betekent dat je diezelfde wilskracht niet nog een keer kunt gebruiken om te zeggen ik ga vandaag 100.000 woorden schrijven. Wat je wel kunt doen is om van bepaalde dingen gewoontes te maken. Dus door ze heel vaak op hetzelfde moment en hetzelfde tijd in dezelfde plek te herhalen, wordt het een gewoonte. En dan heb je geen wilskracht meer nodig. Dus daarom helpen die prioriteitenlijstjes. Ze zorgen ervoor dat ik in de ochtend een moment creëer waarbij ik ze invul. Daarna een later moment creëer met iemand waar ik vaak wel een korte prioriteit bespreek. Dat heb ik afgelopen pakje bijvoorbeeld ook gedaan via Facebook. Want als ik ze deel met een ander, dat is ook bewezen, dan heb ik een soort afspraak met anderen. En dan is de drang bij mijzelf groter om de afspraak ook werkelijk na te komen. In plaats van dat je een lijstje alleen voor jezelf hebt, heb je een lijstje ook gemaakt voor iemand anders. Al heb je hem alleen maar gedeeld met iemand anders, op dat moment voel je al meer verantwoordelijk om dat lijstje ook werkelijk af te ronden. Toen ik met deze lijstjes begon, ik heb daarvoor allerlei dingen getest, hoe je bijvoorbeeld met to-do of de tada-list of veel dingen geprobeerd die op de pc staan, die je op de Mac kunt installeren, die je online kunt doen. En ik kwam erachter dat het voor mij allemaal uiteindelijk slecht werkte. En heb dan weer teruggevallen tot de peer-versie. En een bepaald moment had ik, dat was eind september, gestart met een nieuwe website. Dat zie je staan, number1coachingbusiness.com. En ik wil voor die site heel veel artikelen schrijven. Dus heb ik een dag erin gemaakt dat ik in die dag zoveel mogelijk ging schrijven. Nou, waar ik achter kwam is dat ik uiteindelijk, laat ik even zeggen, de tweede versie, dat was deze. Ik kreeg een tip van Pieter. Mijn mastermind maatje zeggen dan altijd, dus iemand waarmee ik in een mastermind veel samenwerk. En een mastermind betekent dat je mensen die dezelfde interesses hebben, dezelfde doelstellingen als jij, één keer in de zoveel tijd afspreekt om elkaar de doelstellingen af te checken en te kijken waar je staat. En dat mensen jou kritische vragen je stellen over wat je van plan bent te gaan doen. Hij zei tegen mij, het is handiger als je die streepjes die je hier onderaan ziet staan, dat waren mijn prioriteiten voor de dag, dat je die bovenaan zet.
de kans is groter dat je ze dan werkelijk gaat doen, omdat ze namelijk bovenaan staan en dat je ze als eerste gaat doen. Daar heb ik gedaan, daar hebben we een tijd mee, ben ik ermee bezig geweest en dat werkt behoorlijk goed. Waar ik achter kwam is uiteindelijk dat zelfs die tijdstip wat ik had gepland, dat voor mij niet zo werkt. Heel vaak kwamen dingen tussendoor en ik kreeg het niet voor elkaar. Dus ik heb 2 weken geleden het geheel veranderd in dit prioriteitenlijstje. En daar ben ik de focus dus, zoals je hier ziet, bovenaan bij de 3 prioriteiten van de dag die ik moet doen. En ik kies ook bewust maar 3, want dan is de kans groter dat ik ze werkelijk afkrijg. Hoe meer op lijstje staat, hoe groter de kans is dat je denkt dat je dat nooit gaat doen, dat het niet lukt en dat je het ook werkelijk niet gaat doen. Nou, wat je verder ziet is dat ik om 5 uur 's ochtends opsta en dat ik 's avonds onder andere bezig ga met lezen en met oefeningen of met boeken of met praktische dingen om nog verder te lezen. En ik probeer gewoon tijd naar bed te gaan, zodat ik mijn doelstelling haal om 8 uur per nacht te slapen. Het ligt gemiddeld tussen de 7 en 8 uur, maar mijn doelstelling is eigenlijk 8 uur. Daaronder zie je bij D, zie je gratitude, oftewel dankbaarheid. Dat betekent dat ik even opschrijf van de dag daarvoor waar ik dankbaar voor was van die dag. Wat is er die dag goed gelukt? Waar ben ik dankbaar voor? Iets met mijn vrouw, iets met mijn kinderen, iets met mijn werk. Want hoe meer ik dit opschrijf, hoe meer ik gelukkiger word op zo'n dag. Omdat je dan het bewust even voor jezelf een moment creëert waarop je denkt, oké, daar ben ik dankbaar voor. En dan als je het opschrijft, werkt dat, dan word je gewoon blijer van. En als laatste bij E zie je staan allerlei projectjes. En wat ik hiermee doe is uiteindelijk opschrijven aan het eind van de dag hoeveel uur ik bij de verschillende dingen heb besteed. Zodat ik kan terugkijken naar zoveel tijd en dit ook kan inboeken. Dat ik weet, besteed ik nu werkelijk mijn uur op zo'n dag aan de dingen die ik ook belangrijk vind. Die ik als doelstelling heb gesteld, zodat ik kan kijken, oké, dit was mijn doelstelling, houd ik me ook aan. 2 andere masterminds van mij, die hadden daar een systeem voor en die gebruikten dat ook. En dan kunnen zij zelf checken van, hey, doe ik wat ik moet doen, wat ik vind dat ik moet doen. Ik had dat niet en ik heb besloten om voor 2014 dit ook te gaan doen, zodat ik weet, oké, ben ik met goede dingen bezig. En dat ik kan checken. Dat heb ik je uitgelegd. Je hebt van mij, als het goed is, vandaag een e-mail ontvangen waarin dit beschreven is. Dit staat ook op mijn website, dit artikel. En op die website staat ook een link naar deze prioriteitenlijst. Dat is een weekoverzicht. Dus elke dag heb ik zo'n blaadje. En dat is een A4'tje en die kun je uitprinten en zelf gebruiken. Dus je kunt deze prioriteitenlijst downloaden en zelf printen. En natuurlijk, je kunt ook de prioriteitenlijst gebruiken om voor jezelf te kijken, oké, kan ik dit aan mijn eigen tempo en idee aanpassen. Misschien vind jij 50 opstaan niet de juiste methode. Ik kan beloven dat dit ook een aantal nadelen heeft. En is het voor jou 7 uur. Maar ik zou zeggen, gebruik het lijstje voor jezelf en vul het in wat bij jou past. Als laatste, even dit nog. Alles wat ik doe is gebaseerd op hoe kun jij jouw coachingbedrijf nummer 1 maken, je niche. En natuurlijk als je inzit en je hebt geen coachingbedrijf, kun je altijd nog gewoon dat coaching weglaten. En kun je zeggen, hoe kan ik mijn bedrijf nummer 1 maken in niche, maar ik concentreer me op coaches. En dat begint met het kiezen van je nifty niche of je hyper specialisatie. 1 klant, 1 probleem, 1 oplossing. En dan bouw je een bouwplatform, dat is de combinatie van website en blog waarmee je wordt gevonden in de zoekmachines, omdat de mensen zoeken op het probleem in de zoekmachines en daarmee gevonden worden. Als die mensen op je powerplatform zijn en vinden interessant wat je daar schrijft, dan geef je de gelegenheid om zich in te schrijven in jouw lijst. In de lijst waarmee zij regelmatig updates krijgen van informatie die voor jouw bezoek interessant is. Dus voor degene die dat heeft gezegd, ik wil abonneren, dat dat voor die mensen interessant is. Dat betekent voor veel mensen dat het heet een nieuwsbrief, maar zo noem ik het liever niet. Want het gaat niet over nieuws, het gaat over informatie die je deelt met je klant die interessant is voor je klant. En dat zijn meestal artikelen die je klant een stapje verder helpen. En als laatste ben je in de netwerken op het web, zoals LinkedIn of Facebook. Dus dat zijn de dingen waar ik me concentreer en daar deel je of help je mensen op weg met hun probleem. Dus je gaat je daar niet promoten, of niet zoveel, maar je helpt mensen op weg om jouw probleem. Dat is ook werk. En dan begint nu het vragenblokje. Dus als je een vraag hebt, dan zou ik zeggen, steek je hand op of stel in je vragenblok. Maar als je je hand opsteekt, dan kan ik namelijk je microfoon openzetten en dan kan ik je het woord geven. En dat heb ik eigenlijk altijd het liefst. Sommige mensen hebben daar een beetje een hekel aan of denken dat ze een microfoon hebben. Maar dat kunnen we snel genoeg testen. Dus ik zou zeggen, brand los. Stel je vraag.
Iemand moet altijd als eerste beginnen. En als iemand een vraag loopt, dan komt dat. En zoals gezegd, je kunt je vragen stellen over Facebook, over een nieuwsbrief, over het kiezen van je klant, over LinkedIn, over WordPress, wat je wil. Ja, Paulien. Ik zal heel even, en Anja staat ook, dus steek mijn hand omhoog. Ik zal even Paulien kijken of je microfoon hebt, Paulien. Paulien, kun je dat zeggen? Ja, ik kan wat zeggen. Ja, dan hoor ik jou en de rest van jou ook. Kun je je vraag stellen alsjeblieft? Ja, ik vroeg me af, als je iemand blokkeert op Facebook, kan diegene dat dan zien? Nee, dat kan die persoon niet zien. Dus je kunt ongestraft iemand blokkeren. Ja, maar ik kreeg toch de opmerking van iemand die het gezien had, maar... Nou, in principe, dan weet ik niet helemaal zeker. Heb ik dan iets verkeerd gedaan? Maar, want je hebt iemand, in je persoonlijk profiel op Facebook heb je een vriend geblokkeerd. Ja, inderdaad. Ja, in principe moet hij dat niet kunnen zien. Krijgt hij daar geen melding van? Nee? Nee. Nee, oké. Dat is dan vreemd dat hij dat... wel gezien heeft. Ja. En die persoon zei dingen die je... of die je wil liefst niet dat hij die dingen ziet van jou. Nee, dat klopt. Ja. En waarom heb je gekozen voor blokkeren en niet voor ontvrienden? Ja, dat vind ik drastisch. Oh. Dat was me net te gek. Ja. Ik blokkeer zelf iemand, ik ontvriend wel mensen, maar dat gaat veel meer om dat ik hun berichten niet wil zien dan dat zij mijn berichten niet mogen zien. Want als ik berichten heb die ik niet wil laten zien, wat ik dan doe is ervoor kiezen om ze in een heel beperkte groep te laten zien. Je kan namelijk als je een bericht plaatst, kun je ervoor kiezen dat iedereen dat kan zien en dat wordt gedeeld op Facebook gewoon. Maar je kan ook zeggen, ik deel dat in een groep, bijvoorbeeld een groep familie, en dan ziet dus alleen je familie dat bericht en dan kan de rest dat bericht niet zien. Nee, oké. Ja, dus ik ben meer een voorstander van, in plaats van mensen blokkeren, is om zelf de keuze te maken aan wie ik de berichten laat zien. Dus door daar heel erg bewust een plek te kiezen waar ik het zend. Ja, maar ja, dat heeft misschien niet vaak naar mijn privé situatie op het moment. Maar ik vind het heel irritant dat mensen continu zien dat jij online bent. En kan je dat dan uitzetten? Snap je wat ik bedoel? Dat is een goede vraag. Want dan kunnen ze zien, nou een half uur geleden hè, was iemand nog online en... Daar heb ik niet 1, 2, 3 een antwoord op. Ik kan hem wel even opschrijven. Dat zou dan in de privacy instelling moeten zijn. Dan ga ik even op zoek straks. En dan plaats ik dat in het artikel, Paulien. En dan heb ik nog een vraag, als dat mag. Ja, natuurlijk. Ja? Kun je ook meer bedrijfspagina's aanmaken? Je kan zoveel bedrijfspagina's aanmaken als je wil. Oké. Okay. Dus je kan bedrijfspagina's maken, ooit werd de grens genoemd van 5.000 zelfs, maar ja, ik zeg altijd zoveel als je wil. Het enige waar je rekening moet houden is dat elke pagina die je aanmaakt, kost meer werk. Ja. Want een pagina maak je in principe aan zodat je wil dat de mensen die de pagina volgen ook berichten van die pagina krijgen. Mm-hmm. En dat betekent als je wilt dat die mensen die jouw pagina volgen, dus die de pagina geliked hebben, dat die ook zoveel mogelijk je berichten zien. En dat betekent dat je heel actief bent op zo'n pagina. En als je niet actief bent op die pagina, dan betekent het eigenlijk dat bijna niemand meer de berichten zien. Dus ook al hebben ze een pagina geliked, dan zien ze de berichten nog niet. Want de meeste mensen gaan niet aan je pagina toe, maar die zien de berichten van je pagina in hun nieuwsoverzicht. En Facebook kiest ervoor om berichten te laten zien van pagina's die actief zijn, waar veel mensen op reageren, waar veel mensen berichtjes liken. En hoe actiever je pagina's, dus hoe meer mensen reageren op de dingen die jij schrijft, hoe meer mensen je berichten gaan zien. En dus als je meerdere pagina's maakt, dat betekent uiteindelijk dat je steeds drukker wordt om al die pagina's bij te houden.
Of je krijgt pagina's die eigenlijk totaal ineffectief zijn. Oké, maar ja, weet je, ik vind altijd, misschien ben ik bescheiden, maar ik ben altijd al bang, snel bang dat mensen mij vervelend vinden als ik meer dan één keer per dag een berichtje op Facebook plaats. Ja, nou, het antwoord is dat is niet zo. En het tweede deel van het antwoord is, zou dat dan wel zo zijn voor één of twee personen? Als ze het werkelijk willen, dan melden ze zich wel af. Het punt is dat, zoals ik net al zei, Facebook kiest ervoor welke berichten worden getoond in het nieuwsoverzicht van wie. En als jij dus vandaag een berichtje plaatst, en sterker nog, als je hetzelfde bericht na bijvoorbeeld 8 uur weer plaatst, dan heb je een hele grote kans dat dezelfde mensen het bericht niet weer zien. Ja. Dus waarbij jij het gevoel hebt dat je mensen al snel lastig valt, hebben andere mensen dat gevoel helemaal niet. Nee, ik snap het. Ja. En dus dat is niet een bescheidenheid, maar dat is omdat je natuurlijk zelf je bericht heel vaak juist wel ziet. Ja, ja, oké. Okay. Maar jij zegt ook Facebook laat die berichten zien, maar laat Facebook dan niet alle berichten zien? Hoe moet ik dat zien? Nee. Facebook heeft een prioriteitsvolgorde van de berichten die je laat zien. En dat is gebaseerd op vrienden eerst, dan de groepen waar je lid van bent en dan de pagina's. En ondertussen hebben veel mensen al een redelijk aantal vrienden op Facebook, zijn ze lid van een paar groepen en hebben ze een redelijk aantal pagina's geleid. En als Facebook continu alle berichten zou laten zien van al die mensen, al die groepen en al die pagina's die jij volgt, dan zou jouw nieuwsoverzicht totaal overladen worden. En zou je dus geen grip meer hebben en ook niet meer zien wat er gebeurt in al die dingen. Dus Facebook maakt een keuze van de berichten die hij laat zien. En dat is maar goed ook, want anders zou je namelijk helemaal gek worden. Maar als ik dus een bericht plaats op Facebook, mm-hmm. dan ziet niet iedereen die bijvoorbeeld mijn pagina geliked heeft. Okay. Nee. Gemiddeld moet je rekenen dat afhankelijk van hoe actief je pagina is, ligt dat tussen de 10 en de 30%. Zo weinig? Ja. Oh. Nou, ik leer veel. Ja, dus als je je bericht plaatst, en zeker als je pagina in het begin en je bent niet zo actief, dan ziet gemiddeld nog maar 10% van de mensen die je pagina volgen zien dat bericht. Oké. Okay. En hoe selecteert Facebook dan die mensen? Ja, daar hebben ze, ja, daar hebben ze natuurlijk een geheime formule voor. Maar die bestaat uit een paar dingen. Dat heeft te maken met hoe actief zijn mensen op je pagina. Dus hoe actief is jouw pagina op zichzelf. Dus hoe vaak plaats je berichten, hoe vaak reageer mensen op de pagina. Dat is één. Dan is het hoe actief is het bericht. Dus als het bericht eenmaal geplaatst is, liken mensen het bericht, reageren mensen het bericht. Dus als meer mensen dat berichtje liken en meer mensen reageren, dan wordt het berichtje vaker getoond. En het heeft te maken met hoe oud dat bericht is. Dus als het bericht ouder wordt, wordt het weer minder getoond. Okay. Dat zijn de drie factoren die meetellen hoeveel mensen jouw bericht uiteindelijk zien. En je kunt het ook zien als je op een berichtje kijkt en je bent beheerder van een pagina, dan zie je het bereik van dat bericht. Het getal wat er links onder staat. Ja. Oké. Okay. En is er een soort richtlijn voor hoe vaak je iets per dag op Facebook zet? Nee, eigenlijk niet. Dat heeft te maken met je onderwerp wat je hebt. Het heeft te maken met de mensen die je pagina volgt. Dus echt, wie is je doelgroep van je pagina? Dat is namelijk een keuze die je in eerste instantie zelf maakt. Mm-hmm. En sommige onderwerpen lenen zich nu eenmaal om heel vaak berichten te plaatsen. Hè? Dus grappige video's of leuke foto's. Dat kun je heel vaak rustig een berichtje plaatsen. Heel veel mensen zien het niet en andere mensen die het wel zien, die doen het wel. Wat je veel ziet is dat mensen die één keer per dag een bericht plaatsen, tenminste één keer per dag een bericht plaatsen, dat die al meer verkeer krijgen. En dan heb je een aantal uitzonderingen van mensen die daar nog sterker in zijn, die doen echt een paar keer per dag. Ja. Ik denk aan een keer of vier. Ja. Nou, dan moet ik wat actiever worden. Dat geldt voor de meeste mensen. Dat geldt voor mijzelf ook. Ik merk ook dat ik met pieken en dalen actief ben. En als ik weer een piek heb dat ik actief ben, dan neemt ook het bereik van die pagina van die berichten weer toe. Zak ik wat in, dan zakt dat bereik ook weer gelijk weer in. Ja, oké. Okay. En dus altijd rekening mee houden, als ik dus berichten plaats, dan ziet een heel groot deel van mensen ziet dit bericht dus niet. Nee. En dat is exact de reden waarom ik dus niet alleen kies voor Facebook, maar ook bijvoorbeeld heel veel dingen verspreid via mijn nieuwsbrief. Want het grootste deel van die mensen die mijn nieuwsbrief volgen, die zien het wel. Of dus een veel groter deel, laat ik zo zeggen.
Ja. Oké. Oké. Ja, dankjewel. Ja. En ik heb kijken, want ik krijg nog een reactie op jouw Insta-vraag van Ilona. En zij zegt, als je de chat van Facebook uitzet, kunnen mensen sowieso niet zien of je online bent. Maar kunnen ze, misschien heb ik dat al gedaan, kunnen ze zien dat je dat hebt uitgezet dan? En als je hem uit wil staan, kunnen ze niet meer zien dat je online bent. Dus dan hebben ze geen enkel... heb je de chat voor hun uitgeschakeld? Doe je of dat je iemand hebt geblokkeerd in de chat? Ja, dat was inderdaad mijn bedoeling. Oké, ik zal dat dus even nog dieper inspitten. Ik heb de chat sowieso niet aanstaan. Daar heb ik ook geen last van. Ik weet niet. Ik zal dat eens verder opzoeken. En ik zal dat in het artikel wat straks of deze week online komt met deze video van dit vraag- en antwoord sessie, zal ik dat bijvermelden. Ja, dankjewel. Oké, dan gaan we naar Anja. Ze heeft haar hand omlaag wel, maar Anja had toen straks haar hand omhoog, dus ik neem aan dat ze een vraag had. Anja, kun je wat zeggen? Goedemorgen. Ja, hi. Hi. Ik heb een vraag over jouw weekoverzicht. Mm-hmm. Dat heb ik overgenomen, wel aangepast, de dagplanning aangepast. Ook omdat ik 5 uur opsta, is wel erg vroeg voor mij. Nee, maar ook naar bijvoorbeeld tijd besteed per onderwerp en zo. Dus ik heb daar mijn eigen invulling aan gegeven. Mm-hmm. Ik heb nog wel een vraag. Kijk. Ja, ik heb ook allerlei tools al geprobeerd, to-do tools, en ik val ook wel steeds toch terug op het papier. Dit sprak me heel erg aan, omdat je maar 3 prioriteiten kan opschrijven, omdat ik schrijf nogal eens te veel op in een dagplanning. Nou ja, dan krijg je dat allemaal helemaal niet gedaan en dat geeft helemaal geen voldoening. Dus dit sprak me aan omdat er 3 prioriteiten zijn, maar mijn vraag was eigenlijk aan jou, hoe hou jij je focus? Want ik krijg behoorlijk wat e-mail per dag en ik word nog wel eens geleid door mijn e-mail, zeg maar. En dan heb ik het gevoel dat ik overal maar wat brandjes aan het blussen ben. Mm-hmm. En niet iets, dus dat was eigenlijk een vraag. Van, heb je daar misschien nog, kijk, want de planning maken is 1. Maar dan komt natuurlijk het uitvoerende deel. Ja. En dat voor veel mensen denk ik dat dat altijd wel een beetje struikelblok is. Dus dat was eigenlijk een vraag aan jou, van hoe hou jij je focus? Ja, zelf is dat makkelijker dan het lijkt, maar vraagt wel een verandering. Verandering in gedrag. De verandering is dat je je e-mail niet aanzet. En datzelfde geldt voor Facebook, Twitter en LinkedIn en dat soort dingen. Dus die zet je allemaal uit en die bekijk je op specifieke momenten per dag. Afhankelijk van wat je aan kunt. Het liefst 1 of 2 keer per dag. Zelf kies ik ervoor om dit te doen rond 11 uur en rond 4 uur. Waarom die momenten? Op het moment als ik een mail beantwoord om 11 uur of rond 11 uur, dat betekent dat iemand die dat nog krijgt voor zijn lunch en vaak ook de behoefte heeft om zo'n vraag nog af te handelen als ik een vraag stel of iets dergelijks voor zijn of haar lunch weer. En hetzelfde geldt om 4 uur. Als ik dat doe om 4 uur, dan hebben ze vaak nog behoefte om dat even snel af te handelen voordat ze naar huis gaan. En dus zo zorg ik ook voor dat ik maar een bepaald moment per dag de mail check en voor de rest gewoon uitzet en niet dus dan mijn e-mail wordt geleid en zelf directief ben wanneer ik e-mail stuur. Dus precies. Ik heb ook geen ping aanstaan, dus bij mij gaat het nee, een pingetje van iemand of iets dergelijks, dat ik niet afgeleid, of pingetjes van Twitter of dat soort dingen. Ik bepaal wanneer ik dingen doe en niet een ander. Ja, precies. Nee, ik heb ook nergens geen meldingen aanstaan van e-mail, hè, dat je weer een e-mail binnenkrijgt. Maar ik start mijn dag met het openen van mijn inbox. Ja, en misschien moet ik dat gaan veranderen. Dat zal... Ja, het is zo'n gewoonte om de dag te starten met mijn e-mail, mijn inbox te openen. Maar misschien is dat een goede tip om dat te veranderen naar rond 11 uur. Om dan, Je start je dag met je prioriteit. Ja,
een dag starten met prioriteit. Ja, dat is inderdaad wel, dat wordt een hele verandering. Ja. Maar ja, want als je eenmaal in die inbox zit, 's ochtends, en dan zeg ik dat wel van, nou, ik ga een uur of anderhalf mijn mail beantwoorden. En voor ik het weet, ja, gaat dat veel langer door. En als je dan inderdaad om 11 uur start, dan op een gegeven moment moet je toch even ook gaan lunchen en zo. Precies. Ja, de dag starten met prioriteit. Oké, nou dat is een hartstikke fijne tip. En je had in je weekoverzicht ook verschillende thema's aan dagen gekoppeld. Ja, dat lijkt me op zich wel, wel fijn, maar hou je dat heeft discipline nodig natuurlijk om dat ook echt zo vol te houden. Ja. Iedere dag een thema. Dat is ook weer iets wat je erin kan brengen, maar dan gewoon vol moet houden om iedere dag een thema te behandelen. Ja, voor mij in principe gaat mijn nieuwsbrief altijd op dinsdag uit. Dat betekent dat ik of in het weekend of op maandag de nieuwsbrief moet afronden. En dan kan die dinsdag om 6 uur de deur uit. Ja. Het is nieuws dat de Monday heeft ermee te maken dat ik op dinsdag de nieuwsbrief verstuur. En de Engelse nieuwsbrief die gaat in principe ook op dinsdag uit, maar dat is een video. Dus dat kost meer tijd, dus die maak ik op vrijdag. Ja, precies. Ja, dat is ook iets zoals nieuwsbrief. In principe stuur ik die niet eens maandelijks. Of niet eens wekelijks, maar maandelijks. Maar doordat, daar komt het niet eens van. Ik wil eigenlijk echt gewoon heel graag veel meer structuur. Zodat bepaalde dingen ook gedaan worden. Zoals inderdaad een nieuwsbrief sturen en andere zaken. Mm-hmm. Maar, ik wil ook al heel lang een keer een e-book schrijven. Nou, er liggen zoveel plannen op de plank en het komt er maar niet van. Ja. Dat is gewoon zonde. Ja, dat geldt voor mij en dat geldt voor de meeste mensen. En het grootste ding is dat je prioriteit stelt van oké, wat wil ik dit kwartaal gedaan hebben? Dat terugbrengt naar de actie voor een maand. En uiteindelijk zegt oké, dit zijn mijn prioriteiten voor vandaag en die moet ik in ieder geval afmaken. En dat kan dus dit kwartaal zijn dat je een e-book afmaakt. En dat betekent dat je bijvoorbeeld elke dag, zeg eens dat je begint met de eerste week, dat je elke dag 10 woorden schrijft voor je e-book. Ja, jij had er 1000 staan, ik had het wel teruggebracht naar 500, maar misschien is dat nog te veel om mee te beginnen. Precies, als je met zoiets begint en je gaat hier dagelijks mee starten, dan moet je in eerste instantie een doel kiezen die je zeker kunt halen. En dat je, als je zegt, ik kies uit 10 woorden, en 10 is een heel flink getal natuurlijk, want ja, je schrijft met 10 woorden, heb je niet zijn zin. Maar je kiest in ieder geval een getal waarmee je zegt, nou dat ga ik zeker redden. En als je dat gaat doen, dat betekent dat het ritme, dat je het aan kunt. Want op het moment dat je na 3 keer je realiseert dat het gefaald heeft, en dan heeft het vooral te maken met het feit dat je tot de conclusie komt, ik heb nog een half uurtje. Ja, en het half uurtje kan ik nooit 500 woorden schrijven. En dan laat je het maar zitten. Ja, nou, dat klopt. En als je zegt 10 woorden, ja weet je, als ik 5 minuten heb, kan ik nog 10 woorden schrijven. Of 1 minuut kan ik nog 10 woorden schrijven. Dus daar heb ik nooit een smoes mee zeggen, ja, dat kan vandaag niet. Nee, precies. Dan haal je dat altijd. Ja. Dan kan je dat altijd, ook al heb je inderdaad maar 10 minuten. Ja. Ja, nou, dit zijn fijne tips. Daar ga ik zeker mee aan de slag. Dankjewel. Goed dan. Dan had ik toch een handje zien van Annemarie. Even kijken of je nog een vraag hebt. Hallo Annemarie. Hi Erno, hallo. Ik heb een vraagje, maar ik weet absoluut niet of het hierbij past. Ik zou graag iets meer willen weten van hoe je nu zo'n webinar geeft. Hoe je zo'n webinar dit geeft? En dat is op zichzelf niet zo heel erg ingewikkeld. Er zijn best veel software dingen. Webinar. Er zijn op zichzelf best veel tools om een webinar te geven. En ik ben zelf een voorstander van GoToWebinar. En het is niet de beste oplossing, maar het is wel een hele stabiele oplossing. Maar er zijn ook webinar oplossingen in het Nederlands. Even kijken hoe ik dat snel een beetje zie. Hier tussen staat.
Nee. Webinar. Nederlands. Even kijken. Want ik weet die eentje in het Nederlands, maar die ben ik heb de naam snel kwijt. Nee, ik weet hem niet zo snel uit mijn hoofd. Maar wat je doet is je begint dus met de tool voor webinars organiseren. Ja. Je kan bijvoorbeeld ook een webinar organiseren via de software van Google, Hangouts, Google Hangouts. En die verloopt uiteindelijk via YouTube. En in zo'n, want in een Hangout passen maximaal, 12 mensen uit mijn hoofd. En als je meer mensen wilt, dan kunnen die mensen alleen maar kijken en die kunnen niet meer reageren. En het verschil met een webinar bijvoorbeeld via Hangouts van Google, is, nou, Hangouts van Google zijn in ieder geval gratis, dus dat is een belangrijk verschil om te onthouden. Maar het nadeel van is dat je dus niet geen lijst krijgt van de mensen die in je webinar zitten. En je kunt die mensen ook na tijd niet mailen, je kunt ze ook voor tijd niet mailen om ze uit te nodigen bijvoorbeeld. Dus je verzamelt geen database van gegevens. Wat ik doe is, ik verzamel een database gegevens in mijn e-mail software. En die mensen nodig ik uit voor het volgende webinar en mensen schrijven zich dan in de registratie van GoToWebinar. Dus ik zie precies wie er in GoToWebinar is geweest. Ik zie hoe lang mensen aanwezig zijn geweest en ik kan mensen ook bijvoorbeeld een enquête laten invullen. Ik kan mensen vragen laten beantwoorden voorafgaand en ik kan mensen vragen laten beantwoorden in het webinar. GoToWebinar is geen goedkope oplossing. Maar het is wel een hele stabiele oplossing en het zorgt ervoor dat je je webinar kunt opnemen. Zoals nu je ziet, je kunt je camera gebruiken, je kunt een presentatie, je kunt je scherm laten zien. Het is waar je mee begint met het geven van webinars is de keuze van de software die je gaat gebruiken om de webinar te geven. En dus het beste kun je even in Google zoeken naar webinar oplossingen waarmee je kunt webinars kunt geven. Er zijn ondertussen best veel. Het grootste deel is het Engels. Er zijn ook een paar in het Nederlands. Ik dacht dat Terminar bijvoorbeeld is een Nederlandse oplossing. En het nadeel van dit soort webinaroplossingen is dat sommige mensen vinden dit toch lastig. Mensen vinden het in een computer, dus als jij een klantengroep hebt, een potentiële klantengroep die niet veel met de computer bezig is, dan is dit niet de beste oplossing. Oké. En dan zijn bijvoorbeeld teleseminars beter oplossing en dan werk je met de telefoon. De meeste mensen doen telefoon werken en dan is een teleseminar een goede oplossing. Ja, ja. Maar mijn bedoeling is om met studenten dit te gaan doen. Dus met een voorgeselecteerd groepje. Mm-hmm. En alleen mijn vraag is eigenlijk van moet je hier echt een computernerd voor zijn of zou iedereen dat kunnen aanleren? Ja, iedereen kan dit. Maar het is in het begin is het, vergt het wel wat gewenning, laat ik het zo zeggen. Je moet in het begin wel wennen aan. Hoe werkt de software? Hoe werkt het dat mensen zich aanmelden? En het is niet alleen de gewenning van de software, het is ook de gewenning van hoe geef je zo'n webinar? Hoe zorg je ervoor dat mensen zich thuis gaan voelen, dat ze gaan reageren, dat mensen willen blijven, dat mensen blijven op je webinar en niet afhaken? Als je een presentatie geeft, zoals met die slides, hoe zorg je ervoor dat mensen de presentatie blijven volgen en niet andere dingen ondertussen gaan doen, want het heeft nog geen zin. Er zitten heel veel dingetjes in waar je aan moet wennen. Maar ook daar heb ik een checklist voor gemaakt om ervoor te zorgen dat ik al die dingen goed afhandel voordat ik zo'n webinar organiseer. En ook tijdens het webinar goed organiseer. En dus als je eenmaal zo'n begin, is het gewoon een kwestie van je eigen methode opschrijven en een checklist maken. Zodat je weet, oké, de volgende keer als webinar geef, moet ik even hier aan denken. Ik moet het, want bijvoorbeeld, ik ben in het begin heel vaak vergeten om de opname aan te zetten. Dus dan op je checklist komt, oké, 1 minuut voor het webinar start, zet ik de opname aan. Nou, 1 minuut voordat ik start, of 5 minuten voordat ik start, leg ik de telefoons weg, zodat niet mijn telefoon gaat op het moment dat ik in een webinar zit. Allemaal dat soort dingetjes. Ja, ja, oké. Okay. Maar het is niet super ingewikkeld, maar het vergt wel even een stukje gewenning. Ja, en jij bent tevreden over waar je nu mee werkt, dus dan kan je eigenlijk gewoon zeggen van nou, dat is safe. Dit is een safe. Ja, GoToWebinar, dat is gewoon een hele gedegen oplossing. Hij werkt, soms valt hij weg, maar dat heeft dan meer te maken met de internetverbinding dan met de software zelf. Daar hebben ze allemaal last van, dat is de internetverbinding. Dus GoToWebinar, uit mijn hoofd kost het $99 per maand. Het is dus, zoals ik al zei, het is geen goedkope oplossing. Maar als je gaat voor een gedegen oplossing, is dit een hele goede oplossing. Oké, okay. Nou hartelijk dank. Oké. Okay.
Andere vragen? Ik zie geen handjes omhoog gaan, ik zie geen vragen. Annemarie, nog een keer. Ja, natuurlijk. Ja. Je mag, Annemarie. Ik had hem juist uitgezet. Oh, je hebt hem uitgezet. Oké, dan ging hij weer aan. Oké, goed zo. Dankjewel. Zijn er nog andere vragen? Nou, als er geen vragen meer zijn, pardon, dan was dit het vraaggedeelte. Wil je de volgende maand, en dat is ik dacht 2 of 3 februari, weer meedoen met de vraag en antwoord daarna? En zoals je merkt is het niet alleen interessant als je zelf vragen hebt, maar ook als je andere mensen hoort vragen stellen en de antwoord krijgt. Dat kan. Ga dan naar http://bit.ly. En dan Q&A 08. Dus Q&A nummer 8. Daar kun je je aanmelden. En dan krijg je, zoals gezegd, vanzelf de melding volgende maand dat die weer plaatsvindt. En dan kun je erbij zijn. Ja, ik krijg nog reacties van Rob Volt. Dankjewel dat je bent. Ik snap dat je geen vragen hebt. En zeker als je nieuw bent, is het altijd lastig om ook gelijk altijd vragen te stellen. Geen probleem om te ontdekken. Wie is de volgende keer weer wel bij? Misschien heb je dan wel vragen erop en dan kun je ze stellen. Dank jullie wel. Dit was het vraag- en antwoord sessie. En zoals gezegd, zal de video deze week online komen op mijn blog. En krijg je daar een melding van. Tot de volgende keer.